Mijn zoon is onderwijzer en studeert s'avonds nog MO Frans. Dus gaat hij s'avonds laat naar bed, meestal tegen het kleine uurtje, hè. Het gevolg is dat hij 's morgens niet uit zijn bed kan, hè. En als hij dan eindelijk opstaat, dan heeft hij toch nog het lef om vriendelijk voor de spiegel tegen zichzelf te zeggen, voordat hij aangekleed en gewassen en gekamd is. Nou zeg, je bent toch werkelijk niet knap, hoor. Maar ja, met die één acte voor die spiegel en al dat gedoe meer, komt hij natuurlijk nooit te vroeg op school, hè. Dus dat is jachten en jagen en dan moet ik zijn thee, zijn brood, zijn schoon overhemd en alles bijslepen. Wat zou u nou doen met zo'n zoon? Ja, ik vind het een moeilijk geval. Ik vind het algemeen om iemand voor de klas te zetten die elke ochtend zegt dat hij niet knap is. Nee, hij meent dus dat hij lelijk is. Mevrouw, hoe oud is die jongen? Och, nou, als die jongen is, nee, het is toevallig een jongen. Hoe oud hij is? Oh, hij is 32 jaar, meneer. 32. En hij is niet getrouwd? Nee, nog niet. Dan vrees ik dat hij gelijk is. Hij zoekt nog. Ha ha ha.